Daar is het soms dag. Daar is het soms nacht. Soms is het daar licht omdragen, soms is het daar donker. Wij wilden zeggen, wij hebben samengewerkt en wij zullen samenwerken. Een prijs voor wij die theater maken. Een prijs van ons aan zij die muziek spelen en harten stelen. Zij die bij de stervenden waken, onze schoenen maken, fietsen repareren. Zij die ons het alfabet aanleren. Prijs aan de steenkappers, beenhouwers, cafetappers, brouwers. Aan de kinderen die begrijpen wat wij nog niet weten. Aan de bijen, koeien, klaverdat. Zij die zorgen voor ons eten. Aan de boeren en de plukkers van onze groenten. En de drukkers van de boeken die wij lezen. Aan de therapeuten, trompetisten. Zij die ons genezen. Glasartiesten, pandemisten. De goedgezinden, de ongezienden, aan de obers die ons op de wenken bedienen, karaboes voor ons schenken. Prijs aan zij die mensen helpen aan spullen, aan zij die een been, de moed, hun huis verliezen, zij die de gaten vullen van onze achterste kiezen. Prijs het personeel van de vuilniskar, straathoekwerkers, koffiebar, Agnes Varda, Almodovar, Marit Pura, Ravi Shankar. Prijs alle inpakkers, fietspakkers, uitvinders van de lamp en bakkers, de camionneurs, coiffeurs, chauffeurs van PostNL en DHL, UPS met hun boterhammen en thermosfles. Prijs het leven en de dood. De folklore, fantasie, de mensheid erschoot, van klokkenluiders en anarchie. Aan de kruipende inspiratie, die komt als een dief bij nachten, aan de biografie, al het onverwachte. Prijs de schilder van het zebrapad, onze dorpen, straat en stad. Iedereen die mensen helpt en oversteken, taboes verbreken, gesmoezen, verzet. Zij die ons meenemen in hun gebed. Prijs onze moeders en vaders, kinder of bejaarde. Zij brachten ons naar hier, de steden van de aarde. Prijs de schapen en de schepping, voor de rol die ons verwarmt. Aan elke uitvinding die ons belicht, toelicht, omarmt. Prijs alle zonderlingen, sociale kringen, verenigingen, aan zij die ons vooraf gingen, voor het zingen, de fanfare. Prijs al het onverklaarbare. Lucinda.